ritme is zo goed, hè? Everybody happy! Zeg maar dan, je moet een volle borsten schreeuwen, hè? Zijn die dingen echt? Heerlijk. Ze hangen wat diep, maar dat maakt niet uit. Dat is de leeftijd, toch? Dat is helemaal niet erg. Dames en heren, we gaan allemaal inhaken. Van links naar rechts. En we gaan over onze balletjes zingen. Je kent het nog, madame. Heb je ook van die balletjes thuis? Hangen ze? Ik wil het niet weten. Dan gaan we, hè. Onder met de ballenstrade. Of wat gaan we doen? Dan gaan we, hè. Van links naar rechts. Ai, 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 daar gaan we. Bewegen, hè, dames en heren. Dan gaan we. Van links en rechts. Hop. Hoi, hoi. Heb je het goed gezien? Heb het goed gezien? Want het is toch zo klaar als het klontje. De zon komt naar regen en voorkomt naar tegen. De wereld die draait in de... Waar zijn die handen, die handen? Ai, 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 ai. Laat je maar horen. Het leven gaat meestal van links naar rechts. Maar soms ook van achter naar voren. Daar gaan we er hier. Ai, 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 ai. Laat je maar horen. Het leven gaat meestal van links naar rechts. Maar soms ook van achter naar voren. Yo! Je bent lekker gewend, dat is het vent. Maar dat je bezoek kan dat weten. Soms is het monteren en soms compenseren. Waar de zon altijd zijn weg bewegen. Zeg maar, dames en heren. Ai, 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 ai. Laat je maar horen. Het leven gaat meestal van links naar rechts. Maar soms ook van achter naar voren. Ai, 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 ai. Laat je maar horen. Het leven gaat meestal van links naar rechts, maar soms ook van achter naar voren. Ai, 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 van links naar rechts. Ai, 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 van links naar rechts. Ai, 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 ai. Van achter naar voren. Zo volksfeest, gaan we die handen, die handen. Soms ook van achter naar voren. Ai, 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 ai. Laat je maar horen. Het leven gaat meestal van links naar rechts. Maar soms ook van achter naar voren. Maar soms dus maar ook in je oren. Heerlijk, hè? Zeg even wie er is water. Gaat je het weer een €1,5 vertellen voor het water hier, hè? God, zeg je bekken nog. Ja, maar ik heb begrepen dat ze van dat glas €2,50 statiegeld krijgt. Ja. Zeg maar dan, zit je gelukkig toch, hoop ik? Zit je gelukkig getrouwd of zijn gelukkig en zijn getrouwd? Of zit je hok een beetje met elkaar? Och, hoe houdt je dat vol? 30 jaar? Heeft u zo'n lange nog van? Nee, dat is waar. En dan houdt het geheim gewoon voor u, hè. Maar het volgende liedje heb ik u wel nodig. Zou je dan weer met een weer spelen? Je krijgt van mij de gages €350 gewisseld. Je moet voorop in de Polonaise. Laat dat lukken? Och, wat ze gaat eruit doen. Alleen de tas. Ze gaat vooruit, dames en heren, in de Polonaise, want ze zit in het cafeetje, want ze wil een beetje eenzaam zijn, ja. Dan kan ze van allemaal leggen. Hop, hop. Polonaise! Hop. Kijk, ze zijn met z'n drieën. Ik zit in een cafeetje, want ik wil een beetje eenzaam zijn, ja, ja. Ik wil met niemand praten, want ik heb nu echt de liefde bij je. Gisteren beloofde jij me alles en nog veel meer. Oh. Ik verliet je toen, kuste jou nog een laatste keer. Oh.
getrouwd. Je zei het tegen mij, het leek zo ongelukkig, het was mijn fout. Gang is als een strijd, maar alles kan niet baten. Was ik nou van jou, dan zou je nooit meer verlaten. Ik sprak je tegen mij, maar alles is te laat, ik ben weer eens verliefd. Zelf een ander meisje en ik weet dat zij mij niet bedriegt. Morgen gaan we trouwen, niets kan onze liefde storen. Samen zijn we nu gelukkig zoals nooit tevoren. Samen zijn we nu gelukkig zoals nooit tevoren. Oh, hey. Weet dames en heren, we gaan zakken met die knieën nog eens. Zakken, zakken. Oh, hey. Zeg, dames en heren, ik heb weer een vraag. Hè. Dat gaat bij gelind samen. Zijn er nog mensen verliefd in de zaal? Echt, schat? Ik had het niet verwacht van je. Bij wie? Bij wie? Waar zit die? Ja, maar dat is een kelder van hier, hè. Dat is open. Zit je er een beetje verliefd op? Oh, kijk daar, heel lang, hè. Kijk nou, en hij schaamt zich. Kunt je ook met hem dansen? Want ik heb het volgende nummer, dat is wel een beetje een snelle, dat is een Foxtrot versie. En die gaat als volgt. We gaan het met 3 talen zingen, dames en heren. Dat is Vlaams, in het Spaans en in het Chinees. Maar dat kennen we allemaal zo goed, hè? Hoe mon ami, mon Cherie! Oh, Cherie, oh, Cherie. Dans met mij, die Volkshoes Lindenheuvel. Cherie, Cherie, oh, want we zijn voor elkander geboren. Oh, Cherie, Cherie, blijf bij mij de hele nacht. Cherie, oh mijn Cherie. Slechts op jou heb ik gewacht. Oh, yeah. Zij was jong en zij zong voor de micro. Hij was blond en zijn schipje was dus hij is kaal. Want de orkest speelde zachtjes die foxtrot. En hij klonk met een glimlach aan haar. Cherie, Cherie, dans met mij, die Volkshoes Lindenheuvel. Cherie, Cherie, want we zijn voor elkander geboren. Cherie, Cherie, blijf bij mij de hele nacht. Ja, ja. Cherie, bonsoir, ja. Oh mijn Cherie, slechts op jou heb ik gewacht. Oh, Cherie! Afgevallen. Ho, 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 hey! Cherie, Cherie, blijf bij mij de hele nacht. Cherie, oh mijn Cherie, slechts op jou heb ik gewacht. Cherie, oh mon ami, oh Cherie, laat met mij die Volkshoes Lindenheuvel. Is die van jou? Is die van jou? Cherie, zit je vreemd? Cherie, want we zijn voor elkander geboren. Cherie, hop, hop, Cherie, blijf bij mij de hele
€800 dat ik hier sta. Hebben jullie toch wel nog in de gang gekregen, hè? Toch? Heerlijk, hè? Zeg, schat, zit je echt met haar hier? Met wie dan? Met die dochter? Zijt je? Goh, ga pas maken, madame. Je hebt echt smaak. Daar vroeg je natuurlijk een nieuwe bril op, hè? Ik heb dezelfde montuur. Ik moet even kijken naar het volgende liedje, dames en heren. Dat is in de koffer van onze Corrie Konings. En die had ik eigenlijk op zijn Maastrichts willen uitbrengen. Ruk je leeg tegen dat lijf of tegen de pans van mij, maar dat gaat niet, hè. Dat is te ordinair. Vind je dat niet? Haha. Ik denk, ze komt nooit. Dag schat, hoe gaat het? Kom hier. Ai Prosit, der gemütlich. Ai Prosit, der gemütlich. Ja, ik weet dat jij betaalt. Maar je hebt de uitkering binnen natuurlijk, hè. Is dat die vrouw? Gelukkig het die smaak. Kale knikker. Ja, dat is in de baard, hè, met shorts tegen de prop. Ja. Dames en heren, het volgende liedje. Ruk je lijf tegen dat van mij. Heerlijk, hè, toch? Van mijn lol hebben we toch? Dat bedoel ik. Burger van Kopping. Allee, daar gaan we. Druk je lijf tegen dat van mij. Ja! Kom maar dichter, dicht op mij. Ik wil het niet meemaken, hè. Ik sla mijn armen om je heen. Je kan nergens heen vannacht. Ben jij van mij? Dichterbij, hou van mij. Dichterbij, oei. Ik had dat niet verwacht. Vele nachten al droomde ik je dicht bij mij. Zal het zijn, zal die dag voor mij ontkomen. Ik had nooit gedacht dat je hier voor mij zou staan. Dit is zo gek, want dit is de mooiste dag. Ja, ik wil je dicht tegen me aan. Zo, dames en heren, gewoon drukken. Druk je lijf tegen dat van mij. Yo! Oei. Kom maar dichterbij. Ik heb het gezien. Ik sla mijn armen om je heen. Je kan nergens heen vannacht. Ben jij van mij? Ik ga weer filmen. Dichterbij. Hou van mij, dichterbij. Druk je lijf tegen dat van mij. Kom maar dichterbij. Ik sla je armen, schat. Ik sla je armen om je heen. Je kan nergens heen vannacht. Ben jij van mij? Nog een keer. Ik sla mijn armen om je heen. Je kan nergens heen vannacht. Ben jij van mij? Zo, dames en heren, dankjewel voor de aandacht. En je was een fantastisch publiek. Tot de volgende keer. Mesjieu Wally, merci! Zeg voor die €800. Dit krijgt ook naartoe komen van die gek hier. Ja, schat, ik heb het.
gehoord. Weet je, ik heb ooit eens tegen mijn vader gezegd, waarom kom je altijd zo laat? Wacht even. Je bent 58 kilo kwijt, dat wil ik ook weten. Ja, maar dat is maar een maagverkleining. Moet je bij de Belgische dokter 300 euro aan de tafel. De week daarna werd je geopereerd, werd je 58 kilo kwijt. Dat is de oplossing. Heb je er ook last van? Ik weet de dokter zijn telefoonnummer, maar dan krijg je eerst mijn telefoonnummer. Hè? Je moet eerst bij mij op privégesprek. En dat wordt leuk, dat wordt echt leuk. Dus het volgende liedje, dat gaat over het gaatje. Maakt niet uit, voren, achter, overal hebben we 3 gaatjes zitten per persoon. Maar we gaan over het sleutelgat. Ja, want mijn vader zei altijd, we gaan door tot het gaatje van mijn sleutelgat. Schat, je moet niet zo serieus kijken. Wat leuk, heb ik ook dezelfde bril? Hans anders. 2 betalen, 5 betalen. 2 halen, 5 betalen. Heb je wel een zonnebril bij, ja? Die heb je niet op. Maar dat maakt niet uit. We gaan door tot het gaatje! Ja, we gaan door, gaan door, gaan door, gaan door tot aan het gaatje. Wow! Dat zegt mijn vader als ik straks op zoek was naar een sleutelgat. Ja, we gaan door, gaan door, gaan door, gaan door tot aan het gaatje. Dat is nog steeds een wijze raad voor als je ooit weer s'avonds laat van de kroeg naar huis toe gaat. Wow! Vader was een man die van de gezelligheid. Hij was er dus het weet. Hij veilig het niks deed. Als kind stond ik te wachten tot hij hoorde te staan. Dat stond ik altijd altijd door. We gaan zingen! Ja, we gaan door, gaan door, gaan door, gaan door tot aan het gaatje. Hoi hoi. Dat zegt mijn vader als hij straks wat zoek was aan het sleutelgat. Ja, we gaan door, gaan door, gaan door, gaan door tot aan het gaatje. Dat is nog steeds een wijze raad voor als je ooit weer s'avonds laat van de kroeg naar huis toe gaat. Wow! Als je s'avonds laat nog even naar je stad toe gaat en als het opgevaart wordt het ook nog te laat. Van morgen zeg je was ik nog maar vroeg naar huis gegaan, maar je stond zo niet dat ik zou opgaan. Ja, we gaan door, gaan door, gaan door, gaan door tot aan het gaatje. Dat zag mijn vader als hij s'nachts op zoek was naar een sleutelgat. Oh, dan komt ze weer, dan komt ze weer. Ja, we gaan door, gaan door, gaan door, gaan door tot aan het gaatje. Dat is nog steeds een wijze raad voor als je ooit weer s'avonds laat van de kroeg naar huis toe gaat. Ja, we gaan door, gaan door, gaan door, gaan door tot aan het gaatje. Dat zegt mijn vader als ik straks op zoek was naar het sleutelgat. Ja, we gaan door, gaan door, gaan door, gaan door tot aan het gaatje. Dat is nog steeds een wijze raad voor als je ooit weer s'avonds laat van de kroeg naar huis toe gaat. Zeg, lieve dames en heren, ik wil er één compliment maken. En dat compliment ben ik echt van de grond van mijn hart. Dat je er allemaal bent voor onze Frenske. Frans, hè, maar dat is een Hollandse avond, hè. Frenske, dat vind ik een applaus voor uzelf aan. Top dat je er allemaal bent. Geniet ervan van de avond. Het is vol flair, vol muziek, vol enthousiasme en vooral veel drinken. Maar dan kan ik er ook nog een paar hebben. Bedankt dat ik die 800 euro kan verdienen. Tot de volgende keer, dankjewel, merci. Geef hem een groot applaus, Mesjieu Wally!